Ja, ik vind zeker dat designerdrugs illegaal moeten zijn. Omdat het gewoon bizar is dat het zo toegankelijk is dat je... Dat van wie kan je beter leren over drugs dan van de mensen die er het meest van weten? In Drugspers delen gebruikers en experts hun ervaringen en belangrijkste tips en tricks. Op deze manier word je bijgepraat over het gebruiken van drugs. Want drugs gebruiken is leuk, maar alleen als je het op een veilige manier doet. En in deze aflevering praten we over designerdrugs. Ja, ik heb een keer 2CB gedaan en MDA. Ik heb er nooit bewust voor gekozen om een designerdruk te doen. Maar ik heb wel een keer een ervaring gehad. Dat is best wel een gek verhaal eigenlijk. Ik heb het ook nog nooit echt verteld. Maar ik heb een keer bij Drugslab Herbal Ecstasy gedaan. Ja, want 4FMP, dat was een designerdruk. En dat heb ik wel gebruikt. En ook 3MMC. Ik nam dat in en op een gegeven moment werd ik helemaal overvallen door allemaal tintelingen en begon ik echt te spacen. En achteraf zijn die pillen dus ook uit de smartshop gehaald en zijn ze illegaal geworden. En dat was in dezelfde tijd dat 4FMP illegaal werd. Dus ik vermoed dat daar iets van 4FMP of een andere designerdruk of iets anders, ik weet niet wat, maar dat erin heeft gezeten. 2CB en 4FMP. Ik weet nog wel met 4FMP dat het zo aan mij werd verkocht van... Het is als ecstasy, alleen dan zonder dat je kaken het zo gaan en zonder dat het zo... komt en gaat, maar het kikt gewoon in en dan blijft het gewoon en super positief. Dus ik dacht, nou ja, top, weet je wel. Dus eigenlijk hartstikke link om iets te nemen waarvan je dus niet weet wat het is en wat het doet, ook niet op de lange termijn. Het grootste verschil tussen dat soort designer drugs en de meer reguliere of traditionele drugs, dat is eigenlijk dat ze zo nieuw zijn. Dus er is niet of nauwelijks onderzoek gedaan naar Wat doet dat middel, wat voor effect heeft het, maar ook wat voor risico's heeft het op korte termijn, op lange termijn. We weten er eigenlijk zo goed als niets vanaf. Dus verder is er niet heel groot verschil. Nou, 4FMP vond ik echt fantastisch. Omdat voor mijn gevoel was dat echt een soort van ding tussen ecstasy in en het was toch een soort van speedachtig. Maar ja, toen kwam in het nieuws dat het echt mega, mega, mega slecht voor je was. Dus toen ben ik er ook gelijk mee gekapt. Nou, ik vind het wel vrij gevaarlijk, want nu lees ik zoveel dingen erover met dat 3MMC, dat iedereen daar zo verslaafd aan is en dat mensen dat zo makkelijk krijgen en gebruiken. Eigenlijk is het natuurlijk hartstikke stom om dat soort dingen te nemen, omdat het pas net op de markt is. En je weet gewoon niet wat het gaat doen. Je weet gewoon niet wat je neemt als je een designerdruk neemt. Het is een nieuwe druk, er is weinig over bekend, ook over de effecten op lange termijn. Dus je bent echt je eigen proefpersoon. En ja, ik raad dat echt af, want je weet gewoon niet wat het doet en wat de gevaren zijn. Het grootste risico bij designerdrugs is dat er weinig onderzoek gedaan is en weinig ervaring en kennis is over het middel. Het is moeilijk te voorspellen wat de effecten, maar ook vooral wat de risico's zijn. Dus je bent je eigen proefkonijn. Nou, ik weet wel nog een keer met 4FMP op en... Toen was het dus ochtend en toen waren we eigenlijk nog niet echt klaar. Dus we voelden die 4FMP nog best wel hangen. Dat was mijn eerste trip voor Drugslab. En gewoon die hele trip was een memorabele herinnering. Want het was gewoon de hele tijd janken van blijdschap. Van mijn nieuwe vriend Bastiaan die ik had gemaakt. Ik weet nog dat ik me zo blij voelde en zo dankbaar. Met Nelly samen, dat was zo chill. Dat weet ik nog zo goed, dat ging zo lekker op. Lekker in het bos, lekker spacen. Ja, dat was heel leuk. En toen hadden we het idee om naar de bioscoop te gaan. En toen zijn we naar die film gegaan over die tsunami. Nou, dat was best wel intens. En we zaten volgens mij ook nog eens op rij 1, hadden we onszelf toegezet. Dat ik met hem was en dat hij zijn shirt had uitgetrokken. En toen had hij een soort cadeau meegenomen en er stond een baby op en dat ik zoveel van die baby hield. En dan moest ik daar weer om janken en dan was het weer, toen gingen we een spelletje doen en dan moest ik daar weer om janken dat het zo'n leuk spelletje was. En toen zaten we dus nog heel hard te spacen en toen echt die hele intense tsunami film. Nou, dat was echt niet te doen. Als we het hebben over designer drugs en risico's, ja, dat is wat lastig, want er zijn zo ontzettend veel verschillende soorten designer drugs. Dat ook die risico's enorm uiteenlopen. Maar één ding is wel goed om je te realiseren en dat is dat we wel zien dat sommige van die drugs heel erg verschillen in de dosering die je nodig hebt om het gewenste effect te bereiken. Dus dat is bij sommige middelen echt maar 1 milligram, dan heb je al een heel intens effect. En bij anderen heb je er misschien wel honderden van nodig. En ook dat, als we dat niet weten en als je daar weinig over informatie over kunt vinden, kan dat nog wel eens misgaan. Nee, ik vind niet per se dat designerdrugs illegaal moeten zijn. Ik vind het eigenlijk ook wel
grappig of zo dat, dat het dus legaal kan zijn omdat het zo nieuw is dat het nog niet op die opiumlijst staat. Op dit moment vind ik dat wel. Want nu wat ik vind is inderdaad, je hoort zoveel verhalen en zoveel jongeren die gewoon echt shit meemaken ermee en die zichzelf helemaal naar de vernieling brengen. Er zijn best wel veel dingen die op die lijst staan waar ik het niet mee eens ben. En het lijkt me wel gewoon goed als de regering beter zou kijken naar welke drugs wel of niet legaal zijn. Er bestaat een misverstand dat designerdrugs die legaal te verkrijgen zijn ook veilig zijn. Maar het gebruik van dit soort middelen kan wel degelijk tot gezondheidsproblemen leiden. Ja, ik vind zeker dat designerdrugs illegaal moeten zijn. Omdat het gewoon bizar is dat het zo toegankelijk is dat je dat soort shit gewoon online kan kopen. Dat het met de post thuis komt, dat het vaak ook nog eens goedkoop is. Dus ik vind het wel een soort van fuck you naar het systeem of naar de staat die mensen bepaalde dingen verbiedt die best goed voor je kunnen zijn. En bepaalde dingen wel legaliseert die echt duidelijk levens kapot maken. Doordat het zo toegankelijk is, ga je er al gewoon makkelijker over denken in je hoofd. En dat moet gewoon echt niet. Dus illegaal of legaal zegt eigenlijk helemaal niet zoveel over het middel. Dus ik vind eigenlijk dat je zelf moet nadenken en moet bepalen, ja, wil ik een proefkonijn zijn voor een designerdruk, ja of nee? Mij niet gezien. Als je wilt weten of jouw designerdruk legaal of illegaal is, raad ik je aan om ten eerste op lijst 1 en lijst 2 van de opiumwet te kijken. Daar staan alle verboden middelen op. Vind je hem daar niet, check dan ook nog even de geneesmiddelenwet. Maar als je hem daar ook niet op vindt, dan is de kans groot dat jouw designerdruk op dit moment nog legaal is. En dat het bezit daarvan dus ook niet strafbaar is. Met designerdrugs is het ook zo dat zodra een bepaald middel strafbaar wordt, de handige producenten en ontwerpers van die middelen er simpelweg één bestanddeeltje veranderen, waardoor het hele middel opeens weer legaal is. Nou, daar wil de regering iets aan veranderen. En ze willen nu hele groepen grondstoffen gaan verbieden. Maar als je nou echt nog meer wil weten, kijk dan onze docuserie over designerdrugs. Die hebben we gewoon voor je gemaakt. De meest voorkomende designerdrugs in Nederland zijn op dit moment 3-MMC. Maar denk ook aan 4FA, wat ook wel 4FMP wordt genoemd. En een wat langer bestaand middel al 2CB. Dat zijn voorbeelden van drugs die echt zijn ontworpen als drug. En anders zijn dan de reguliere drugs die we kennen.